dan staat er wat piekfijn bij. Shiny plant. Een stekjesruilkraam. Dus dat betekent dat er stekjes ingaan en eentje uitgaat. Du neemt die mij van diezelf, van die thuis. En dan zet je één bij u erin en dan helst één van u er weer uit en die neemt mij en die groeit dan op. Zo werkt het eigenlijk. Er staan intussen tichtplantjes in de stekjeskast in Burgum. En Hanna en haar mem Sjoukje binnen nog maar 3 weken dwaande. Dit is wat een beetje een vetplant. Weinig verzwaring. Als hem liefde jou is, dan doet het altijd, zeg ik maar. Ja. Dus maar dit is een mooie plant. De enthousiasme van oren meisjes, van oren ruilers die hier komen, dat denk ik echt mooi om te zien. Dat de meisjes zo enthousiast zijn. Alleen dan moest je er ook oppassen als de heel poreuze stekst. Die wordt echt groot, dus... Het is voor de Koonstra's intussen een hobby die het aardig uit de klauwen rint. In de positieve zin van het woord. Per dag ben ik denk ik wel 4 tot 5 uur om kwijt. Wat er achter de schermen al gebeurt is dan, social media stekt er heel veel tijd in. De plantjes hier wetter de plantjes binnen wetter en dan ga ik nog checken, de stekjes checken zelf die we op wetter hadden staan. De populariteit van stekjesruilen in de regio neemt nog heel tijden ta. Er is zelfs al een stekjesroute op een fiets. Dan hoef je neerweer een stekjeskast oer te slaan. In Burgum staan er in elk geval genoeg. Hier staat een soort. Hoeveel staat er nou nog in de huis? Ik ga zelf 54 planten boven op mijn kamer. Mem had ongeveer rond de 30 planten beneden. En dan tel ik niet eens de stekjes mee. De stekjes ben echt rond de 40 nou, die we hadden staan op wetter.